Het eerste lippaai is voen. En dat betekent drokte. Want de nijzorg voor de nestjes van de greidevogels kunnen beginnen. En dat is een wichtige taak. Onze nazorgers die zitten die aaien op, of die monitoren de vogels, broedvogels. En wanneer de boer gaat sleepslangen, ja, dan moeten ze de nesten beschermen. Daar hebben we deksels voor. En wanneer het maaiseizoen begint, ja, dan zie je eerst al een nesten op. En is het lekselbeheer, dan kan die boer het uitstellen qua maaien. Dan moeten er 50 centimeter steen liggen. Maar je hebt ook percelen bij die maaien wel mee. Ja, en dan had er wel liepen als kriezen zitten. Dan zetten we de stakken bij. Ja, dus er zit wel voor onze vrijwilligers als nazorgers zit er wel werk in, absoluut. Jilt Bremer is al meer dan 40 jaar nijzorger. En waar of geen waar, Bremer docht het altijd met een soort willen. Ja, dat is de zieke, maar aan die kant van die batterzieken zo'n beetje. Ja. Ja, het is prachtig werk. Ja, dat vind ik, dat bloot ik al wel zo. Vooral uit de letteraars wat, dan hebben we die jonge vogels wat. En die komen uit de haaien, nou, dat rest wel. Dan is een nest met 3 jonkies erin, dat is een mooie kennis. Nee. Nou, ik vind het mooiste dat je gewoon in de vrije natuur rondrennen kan. Je kunt bij het boer in het land komen, daar hou ik goed contact mee. Nou ja, en die jonge vogels. En de haaien vinden, ja, het is gewoon het is een hobby, zeg maar. Met zo'n goed 100 nijzorgers binnen de vogelwachtkolom beheren zij goed 1000 hectare groen. En dit aantal nijzorgers had ze dus echt wel nodig. Alleen hier had je 40 skriezen zitten, hier achter ons. We gaan ervan uit dat we dat aantal weghalen. In de totale wacht had je zo'n 390 skriezen zitten. Verleend hier met een BTS van zo'n 100%. Dat betekent het succes qua jonge kuikens groot brengen. Dit stipje bij wij nou. En dan rennen we aan hierheen, want hier lezen deze nazorger al aan. Een zwart is wegkiewiet.